Ja, dat is genoeg langer! Steffi. Dit is hoe de soort mensen Frits Korbach herinner je zullen. Friesland leert Korbach voor het eerst kennen in 1986 als hij trainer wordt van Cambuur. In het eerste seizoen wordt Cambuur tweede en mist het op een hiernaai promotie. Bij 2 jaar Cambuur komt Korbach via Go Ahead Eagles in 1990 bij Heerenveen. Hij neemt in februari het stokje oer van Ab Gritter en eindigt in de eerste divisie als 16e. Totdat Heerenveen in het begin van het seizoen toch een periode pakt, spelen ze een nijcompetitie en promoveren ze ook nog. Korbach wie bij Heerenveen verantwoordelijk voor de professionalisering van de club. Frits kwam en die zei, wij zijn eigenlijk, we moeten het wat professioneler aanpakken. Nou, hij zei, dan gaan we stoppen met semi-professionalisme en we gaan oer op full prof. Ja, nou, ik ken dat wel, want ja, daar ben jongens Maarten de Jong, werkt bij Lippelab en ik ken dat wel. Nou, ja, dus we dienen dat. Hij zei, volgende week beginnen we. 2 keer trainen, overdag. Ja, zei Maarten, maar ik werk bij Lippelab, dat kan niet. Nou, hij zei, train je gewoon bij tweede. Nou, en door een week en ze trainen al jaren en we beginnen full profs worden voor hetzelfde salaris. Hoe cool dat hij dat van me kon krijgen? Ja, hij deed gewoon, die net mij wil, die kon stoppen. Maar het belangrijkste is op het moment, omdat zij dus toch in principe nu ook van 1 op 1 uitgaan, dus met triple pest voor een coach, dat het verhaal wanneer je erop en dan godverdomme zijn speren geknepen. Dus. Ja. In de Eredivisie is Heerenveen in een volle degradatiestrijd met SVV. Heerenveen degradeert uiteindelijk en van der Velde zit er neer oors op. Dan Korbach dient hij aan. Toen bel ik hem jongens op, nadat er dus ontsleen weer die dijs. Ik zei, wil je morgen mee vissen? Hij zei, je bent toch niet gek? Ik zei, ja maar, ik zei, had toch niks te doen van mij? Hij zei, vrek, je hebt gelijk. Hij zei, we gaan vissen. Nou, en dat is een hele bijzondere dag werden met hem samen. In 1993 helpt Cambuur Korbach nog 1 keer weer waarom. Maar dat wordt geen succes. Cambuur degradeert uit de Eredivisie. Anneke Dalma, wat doet jou dat, meneer Korbach? Ja, niks. Het woonskip, dat is toch het vers van Cambuur? Ja, maar ik ben blij dat ik gewoon een dak boven mijn hoofd heb. Dus de woonschip, dat maakt me niet zoveel uit. Nou, en voor de rest is het dus duidelijk dat we godverdomme scherp zijn. Hè? Korbach promoveert met Heerenveen, Wageningen, PEC Zwolle, Volendam en FC Twente naar de Eredivisie. En behoort ik een soort orenclubs van de Eredivisie. Daardoor wordt de term Korbach-effect geïntroduceerd. Maar hij wie verantwoordelijk voor meer nijenwinnen. Hij heeft overal wel een wiets of een fantastische opmerking hoe dat het scootjes zullen hier. Dan verdraaide de eerste letters een beetje en dan kreeg een heel vaargebruik. En als het over iemand hier die karakter hier, dan zei, daar kun je paarden mee stelen. En nou, hij altijd wel een prachtige en of het te volle of een consumptienaam, dan zei hij, zullen we nog een papegaaiensoep nemen. En nou ja, onbeperkt weer er eigenlijk in zijn onbeperkt in zijn mooie opmerking. Korbach wie bij zowel supporters als spelers populair. Hij had er een flamboyante libberstijl aan oer en hij mocht graag een drankje en een sigaartje. Korbach dat weer een bezeten voetbaltrainer, maar daarnaast ik een heel mooi mens die van de sfeer en de gezelligheid van het leven houdt. En een wijntje en een treintje niet schuwde. Dus dat ja, ik bij Frits. In het seizoen 2006-2007 wordt Korbach trainer bij Harkemasse Boys. Daarmee degradeert hij naar de eerste klasse. Vot daarna krijgt hij dingen. Hij is nog even assistent-trainer bij Elinkwijk, wat zijn laatste klus wezen zal. Juster verstoon Frits Korbach onder gevolgen van kielkanker. Hij waard 66 jaar.